De teleurstelling dat ik ben uitgevallen heb ik eigenlijk al een beetje gelijk verwerkt toen ik letterlijk in de woestijn daar lag. Dan zet je dus gewoon eventjes van je af van nou, dit is het nu, dit is het, het is over. Dat heb ik ook gewoon echt beslist op dat moment. Ik kon niet verder meer, lichamelijk was het op. Ja, en dan komt even de klap. En daarna moet je eigenlijk proberen jezelf weer te herpakken en te herstellen. En van wat heb ik eigenlijk? Nou ja, wat heb ik? Ik heb een hersenschudding. Ik ben 2 dagen later ben ik gecheckt door een dokter met een x-ray. En ja, blijkt dat ik toch vier ribben had gebroken aan de achterkant. Dus toen wist ik wel van ja, ik heb niet zomaar opgegeven, weet je. Ik heb echt wel, ben heel diep gegaan. En te diep eigenlijk. Ik had nooit niet meer mogen rijden eigenlijk. Maar ja, je geeft niet zomaar op.